De sportploeg van het jaar 2014 op het sportgala van Friesland. De shorttrack mannen. Dan ben je net nomineerd voor de Nederlandse sportploeg van het hier, maar dan ben je wel een Frieske. Nou ja, de belangrijkste pakken we dan toch even, hè? Dan stel ik hem toch even. Hoe viel dit, Shinky? Ja, dit is geweldig, hè? Dat je nou zo'n prijs daar mooi winnen kan. Wij met die vrouwen, deze sportprijs, ja, is dat mooi. En dan de sportman. Dames en heren, de sportman van Friesland voor het jaar 2014 is Epke Zonderland. En daarmee verslaat Zonderland 2 Olympisch kampioenen en reetrieders, Jorrit Bergsma en Sven Kramer. Sportvrouw wordt Irene Wust, zij is likwijls net aanwezig. Het grootste talent van het oranje sport hier is hutfietster en reetriedster Aafke Soet. Nou, ik ben wel voor de 2e keer genomineerd, maar het is altijd spannend en afwachtje. Dus ja, aan iedere kant ik het wel verwachten, maar wist het nooit. Verder wordt Bart Helmholt kiezen tot beste Frieske sporter en Rikst van der Horst tot beste gehandicapte sporter. En dan is er nog een oeuvreprijs. Die gaat naar Jokelien Tienstra, honkbalster en keertster van Sint-Anne. Het was een hele grote eer om überhaupt al in deze zaal te zitten. Dan had ik een hele andere opdracht eigenlijk. En dan kom je met de oeuvreprijs en dan is het voor mij een super grote verrassing en een hele eer.